Het is het verhaal van een jongensboek, dat van Arvid Ozinga. Hij is onvierde van Snits, maar kan een baan krijgen als piloot in Engeland. Daarom ben hij deze week in Londen, maar Arvid kan het net litten. Hij pakt het vlintuig bij waarom. Ik kan het mooi combineren en dit wil je natuurlijk niet missen. Begreep ik nou goed dat die teamgenoten nog net weten dat je er bent? Een aantal jongens zijn op de hoogte en een aantal jongens zijn volgens mij nog niet op de hoogte. Dus ja, ik hoop dat ze een leuke verrassing vinden. Oké, succes hè! Ja, knuffel! Ja. Alles goed? Super. Ja, mooi toch? Ja, toch? Nou alweer hè? Hoi, goed? Hey, mooi. Best wel, wat zijn we? Links buiten het veld, hè? Gaan we het over, hè? Wist je niet dat hij zo komen? Als ik maar op het veld mag staan. Tuurlijk weet ik dat. Ja, maar hij speelt wel hè? Wie, Arvid? Ja, ik bedoel, hij komt helemaal waarom uit Engeland wij. Ruzie met de baas. Links buiten het veld hebben we het gisteren over gehad met z'n tweeën. Nee, ja, tuurlijk. Hij is zo dat aan. Ja. Kom niet laten jongens. Rustig aan. Klasse jongens. Nee, natuurlijk niet. Maak er een mooie dag van. Hoe is het met de spanning, man? Van mij hebben we een goede gezonde spanning. Ja? Kom wel met slapen vannacht? Ja. Heerlijk slapen. Moet vroeger bed gaan en vroeger vooruit. Dus dan komt het helemaal goed. Wat zei de trainer? Ik weet het net. Als je vrouw was, zit thuis. Dan sliep je beter. Sliep je veel bijna rustig. Oh. Nee. Steekwedstrijd! Ja, la la la! Steekwedstrijd! Ja! Steekwedstrijd! Ja, la la la! Dan oer naar de wedstrijd. De wedstrijd tussen Snits Wiet-Zwart en Alcides. De ploeg uit Meppel. We noemen Treien uit de haatklasse en lang de nummer 1 van deze competitie. Maar ze missen maar eerst 8 basisspelers. En dat is de Sjen. Het is eenrichtingsverkeer richting keeper Bas van Wegen van Alcides. Het is of diezelfde keeper die in het paad zit, of de Sepeel. Op het schot van Ramon Giro Batalla. Dit is de 22e minuut als de spits Kees Maal de bal breed leidt. Daar is het verlossende schot van de Spanjaard die de 1-0 scoort. Schitterend doelpunt, want hij krult hem weer via de lotte in de kruising. En dus de 1-0 vastsprong van de Snitsers. De tweede helft kroept de spanning dan in de ploeg. Het wordt alweer wat minder. Net dat Alcides nou zo volle grote kans krijgt. Want dit is eigenlijk de grootste kans van de wedstrijd van de ploeg uit Meppel. Uiteindelijk volgt dan toch het verlossende doelpunt. De combinatie is prima. En dan het schot van Frederik de Jong. En die brengt Snits Wiet-Zwart op 2-0. Het schot van Frederik de Jong was er op midden. Hij is het. En zo is het eigenlijk nog maar een kwestie van wachten op het eindsignaal. En dan is Snits kampioen van de haatklasse. Klasse, wat voor een dikke man hè? We zijn heel langzaam naar de top toe geslopen. En eigenlijk 2 wedstrijden of 3 wedstrijden voor het einde, dan staan we er. Ja, en dan is de ontlading bij zo'n groep is fantastisch. Het is een wereldgroep. Hoe is dit voor jou, Ramon? Blij, ver blij. Kom aan! Kampioenen! Misschien hebben we maar titel, dat is prima. Ik ken het beter dan Roland. Geweldig, super. Ik bedoel, gisteren voor Veendam, dat is hartstikke mooi. Maar iets topklasse, wie wel aardig geweest, toch? Dat is hartstikke mooi, maar kleef de schubbel en eerst maar feesten en zo nog verder. Wij zijn ook trots op ons en ook op de staat. Robin, gisteren harken maar zijn boys, maar dit is wel een perfect afschiet, denk ik. Ja, dit
Dit is echt ongelooflijk. Dit had je nooit kunnen dromen vooraf. En dit is gewoon fantastisch. Voor de hele groep, voor de club, voor de mensen. Het is gewoon onbeschrijfelijk. Tot echt aan Marie, hè? Ja, nee, absoluut. Ik ben Sneken, jongen. Ik ben hier ooit begonnen. Ja, dit is gewoon fantastisch. En ook omdat het niet verwacht was, is dit echt ongelooflijk. Mooie kampioen. Ja? Dankjewel. Graag ook kampioen. Wie had dat gedacht? Je wordt de moeite waardig om weer om te komen uit Engeland. Dat was zeker waard, ja. Dat had ik voor goud willen missen. Wat was volgend hier? Ik stop met voetbal. Als het goed is heb ik op korte termijn gewoon een baan bij een maatschappij. Vliegmaatschappij, dus dan ga ik in het buitenland wonen. Waar precies weet ik nog niet. Waarschijnlijk Engeland, maar dan ga ik lekker vliegen.